Met deze historische militaire show begon op 29 april jongstleden op het Waterlooplein in de legerplaats Zeedorf in Noord-Duitsland de strijd der Griffioenen. Een krijgshaftige naam voor een speciale zeskamp georganiseerd en gespeeld door een deel van de ongeveer 5000-koppige 41 Panzerbrigade, gelegerd in de legerplaatsen Zeedorf, Hoone en Langemans-Hoofd. Nederlandse militairen die daar ver van huis hun dienstplicht vervullen. De griffioen is het symbool van de Nederlandse strijdkrachten in Duitsland. Op het posten! Laat! De klaarmelder, zeg ik maar. Eerste, tweede, neer! Sectie! Salvo! Vuur! Elk onderdeel van de brigade formeerde één team. Resultaat: 10 teams bestaande uit extra sportieve militairen betraden, aangemoedigd door enkele duizenden supporters, het speelveld om te strijden voor de eer van hun onderdeel. Voor de Limburgse jagers, de cavaleristen, de artilleristen, de genisten, de stoottroepen, het treinenbataljon en de verkenners was de strijd der Griffioenen niet alleen maar een sportieve happening. Ze stond in het kader van de zelfwerkzaamheid en de vrije tijdsbesteding. Vandaar dat ieder onderdeel niet alleen meespeelde, maar ook elk één spel had gebouwd. Een spel waar ze overigens dan zelf niet aan mochten meedoen. En dat er in de afgelopen maanden het nodige werk is verzet, zullen u straks de beelden tonen. Organisatoren van het spel waren de overste Klein en de kapitein Meerlo. De man achter het idee en initiatiefnemer van deze voor het Nederlandse leger toch wel unieke zaak, brigadegeneraal Lid. Sinds ik hier gekomen ben in mei 1973... ben ik vanaf het begin eigenlijk geconfronteerd met wat ik een van de belangrijkste problemen vond van dit commando. Namelijk het feit dat wij hier nog een paraat leger kennen met veel vrije tijd. Als ik dat nou vergelijk met Nederland, dan neem ik aan dat de gemiddelde Nederlander zijn vrije tijd passief doorbrengt. Hij kijkt naar het televisietoestel. Hij drinkt een kopje koffie, hij praat een beetje en gaat dan naar bed. Bij mij is dat anders. Ik heb ook gemiddelde Nederlanders, zij het jonge Nederlanders. Die komen uit het huiselijk gezin, komen hier terecht, vinden hier allerlei zaken waar ze niet zozeer aan gewend zijn. Ik werd dan ook geconfronteerd met wat ik dan noem, of ben gaan noemen, de 3 B's. De vrije tijdsbesteding van de 3 B's zijn de bar, de bioscoop en het bed. Luister, er zijn mensen die heb ik hier zelf meegemaakt. Die wonen daar in dat gebouw. Die liggen wel zo enorm mooi. Die lopen daar in hun groene pakje, in hun smerige ondergoed. En die kruipen op de volgende manier in hun bedje. Die kleden zich dan heel voorzichtig uit. En die kruipen zo. Daar hebben ze schoenen uitgetrokken. Die kruipen zo. En dat vond ik een toch wel negatieve wijze van vrije tijdsbesteding. Afgezien van het feit dat er hier bijzonder veel verenigingen zijn waarvan men, vooral ook de dienstplichtigen, lid kan zijn als men dat wil. Afgezien ook van het feit dat men hier echt wel, wanneer men dat wil, op actieve, bijzonder actieve wijze zijn vrije tijd kan besteden. Men kan hier op allerlei wijze sport bedrijven. Inderdaad, mogelijkheden genoeg voor onze jongens in de vreemde. Want wat kunnen ze niet? Paardrijden, zwemmen, duiken, voetballen, schaken, tafeltennissen, knutselen, noemt u maar op. Alles kan. Zelfs zweefvliegen en parachutespringen. Alleen van dit laatste kunnen we ons voorstellen dat niet iedere soldaat daar even warm voor loopt. Want hoewel we tijdens het filmen op het vliegveld van Zeedorf een parachutist deze geslaagde en volgens de regels uitgevoerde landing zagen maken, hing even later de dienstplichtig soldaat Hans Langoor
hoog in de lucht aan een lijn aan een vliegtuig te bungelen. Een weinig benijdenswaardige positie. Dus dan zit het wel goed hoor. Ik denk voor de jongen is het een beetje... En dat voor een van je eerste sprongen, dan denk je, hè, we kussen snel terug hoor. Mogelijkheden om te doen? 2 mogelijkheden: hem doorsnijden, maar dat is niet goed. De mogelijkheid is zijn hoofdshoot af te gooien, dus dat blijft hangen. Op zijn reserveshoot naar beneden komen. Dus hij moet dan vallen tot hij het toestel is, een reserveshoot trekken. En dan komt hij gewoon naar beneden met zijn shoot. En dat gaan ze doen, daarom gaat hij naar boven. En hoeveel sprongen heeft deze gemaakt? Kijk, daar komt hij. Kijk, hij is los. Nou gaat hij zo zijn reserve. Kijk, zie je wel? Precies zoals hij het moet doen. Hartstikke goed. Dat is de reserveshoot. Huh? Nou, die komt vanzelf wel. We gaan er wel naartoe. Kom op. Erop af. We vliegen aan. Zo, nou, dat is dat weer. We zetten streamers. Maar joh, dit waren angstige ogenblikken, begrijp ik. Ik heb natuurlijk zelf niet veel ervan gezien. Maar het probleem was dat hij verward zat in zijn static line. En de instructeur heeft die dus doorgesneden. En daarna is hij aan zijn reserveparachute naar beneden gekomen. Is het de eerste keer dat u dit meemaakt? Of? Dit is mijn eerste keer dat ik hem meemaak. Maar er was geen paniek aan Er boord? was geen paniek aan boord. En hij is gezond wel, dacht De u terug? instructeur die is hem dus achterna gesprongen. En die is nu bij hem. En toen ik naar beneden kwam, waren de auto's onderweg naar het juiste punt. Meneer De Bruyne, u als instructeur, heeft u dat al eens eerder meegemaakt? Nee, nog nooit. Een bungelende leerling? Nee, nog nooit. Wat dacht u? Nou, je denkt er niet zoveel bij na. Je hebt er geen tijd voor. Je moet die jongen eraf helpen. Want het is een gevaarlijke situatie. En hoe heeft u dat precies gedaan? Door de oplossing te volgen die in het boekje staat. Door hoger te klimmen met het vliegtuig dan dat we op dat moment vlogen. En daarna de jongen van de lijn los te snijden, zodat hij zijn reserve kon opentrekken. Wat dacht u toen u daar hing? Nou ja, ik dacht, die staticlijn moet doorgesneden worden. Hè? Maar ja, ik dacht dat wat duurt het maar lang. Of ze staticlijn aan het doorbijten zijn. Was u bang? Nou, bang een beetje. Maar u gaat gewoon lekker door met springen? Ja, dadelijk stap ik er wel weer in. Ik blijf zeggen, parachutespringen is geen gevaarlijke sport. Het is een kans van 1 op de miljoen. En die is gebeurd en er is bewezen dat mits je allebei het hoofd kalm houdt, dat het opgelost kan worden. Gaat uw leerling vanmiddag weer de lucht in? Hij gaat vanmiddag met mij samen de lucht in. Succes! Goed, de dienstplichtig soldaat Langehoor gaat weer ongevaard de lucht in. En wij blijven met beide benen op de grond om met de generaal vast te stellen dat het met de vrije tijdsbesteding van onze mannen in Duitsland maar matig gesteld is. Vanwaar dit gebrek aan activiteit in de vrije uren. Want we konden hem niet vinden. Ze zijn in de militaire dienst nooit thuis. Ze zijn altijd onderweg naar huis toe. 's Maandags begint het al en als ze dan vrijdags weg mogen, dan is het feest. Hun weekendtasje staat altijd ingepakt, zou je kunnen zeggen. Met het gevolg dat actieve recreatie enorm moeilijk is om dat op poten te krijgen. Omdat ze gewoon zitten te wachten tot ze weer naar huis mogen. Het is moeilijk om ze van die barkrukken af te krijgen, om ze actief te krijgen, om ze in wat voor vrije tijdsbesteding dan ook actief te krijgen. En dat is het probleem. Nou zal niemand er bezwaar tegen maken dat een dienstplichtig soldaat in Duitsland zo nu en dan op een barkruk zit of danst. Ook de generaal niet. Maar er is meer niet waar. En als ik dat zo allemaal dan bij elkaar optel, ben ik eigenlijk gaan nadenken over de wijze hoe je nou de man zou moeten bereiken in de baar en hem zou moeten bewegen om nou eens wat anders te doen. En ja, zo door de loop der tijd ben ik eigenlijk op het idee gekomen. Je zou dus eigenlijk een spel zonder grenzen moeten doen, waarbij je de man zo volledig mogelijk betrekt. Met als uitgangspunt de man gelegenheid geven om op actieve wijze te komen tot een vorm van vrije tijdsbesteding. Met name het bouwen van de apparatuur, het vooroefenen voor de wedstrijd en tenslotte culminerend in het spel der griffioenen, zoals dat inmiddels genoemd is.
De spelen in de strijd der griffioenen, die hebben allemaal een militair motief. U heeft er geen bezwaar tegen dat dus het Nederlandse leger zich op deze ludieke manier manifesteert? Nee, ik geloof juist dat dat voor het Nederlandse volk toch wel een prettig idee is. Dat wij ook ons bedrijf in alle betrekkelijkheid zien. En hiermee verklaar ik dus de finale voor het spel de griffioenen voor geopend. Dank u wel. Nou, de betrekkelijkheid was maar betrekkelijk bij de strijd der griffioenen. Want toen 9 teams aan de start stonden voor het eerste spel, was de sfeer op en om het speelterrein geladen als voor een invasie. Het eerste spel was gebouwd door het 41 zelfstandig verkenningseskadron, dat dus bij dit spel zelf niet aan de start verscheen. Ieder team had voor zover mogelijk het symbool van het eigen onderdeel verwerkt in het spel dat ze bouwden. Het symbool van het zelfstandig verkenningseskadron, de Indiaan. Jullie hebben de Indiaan als symbool. Waarom? Nou, wij zijn een verkenningseskadron en wij moeten dus verkennen. Een Indiaan is dus een oude figuur geweest, kan goed spoor lezen, spoor zoeken, weet weg te vinden en weet vooral de vijand ongezien te benaderen en berichten door te geven, wat wij ook hopen te doen. Het 41 zelfstandig verkenningseskadron. Het cavalerieonderdeel dat met hun lichte tanks als verkenners altijd de voorhoede vormt en voor de zwaardere tanks uitrijdt. Hun taak? Contact zoeken met de vijand en dit contact proberen te houden. Zelf zijn ze verantwoordelijk voor het onderhoud van hun materieel. Hoewel de Indiaan het symbool is voor hun onderdeel, werd deze slechts in het decor verwerkt. Het spel zelf werd de Putty Race genoemd. Wat is een putty? Een putty is een beenwinsel. Die werd voor de Tweede Wereldoorlog gebruikt. En dat heeft ontzettend veel moeilijkheden gegeven, omdat toen de tijd met alarm moest je die eerste wikkels om je benen doen. En er staat buiten staan dan een van de sergeant-major te gillen van aantreden, wat dus eigenlijk niet ging. Plus had je een paar kilometer gelopen, dan gingen die wikkels weer los. Gelukkig hebben we tegenwoordig meer dus die dienstlijst. Jullie hebben, het spel heet het Putty-spel. Hoe gaat het spel precies? Nou, dit wikkel, dus de wikkel is breder dan, die zit hier op dat been heen. Hij start van de Indiaan af. Nou, die poppen staan rechtop op een autoband. Onder die autoband is een plaat. De autoband is verzwaard met beton. En op die plaat onder die autoband zijn zwenkwieltjes aangebracht. Dan moeten ze door middel van draaien van die pop moeten ze dus dat been afwinden. Waar nog een moeilijkheid is ingelast, omdat dat been half uitsteekt. Als je dus niet op tijd bukt, krijg je dus een been achterin. Voor het team van de Limburgse jagers geen gevaar voor het been in de nek. Het been was er voor de start door de harde wind al afgewaaid. Groot voordeel voor deze ploeg, die dan ook moeiteloos als winnaar over de streep ging. De concurrentie protesteerde niet. Dat was door het wedstrijdgezag verboden. Voor de meeste concurrentie was het flink sukkelen. Kom op, nog even. Kom op, door. Ja, oké. De bok, levende mascotte en symbool van de stafcompagnie. De stafcompagnie behoort tot stootroepen, vandaar de bok zoals u begrijpt.
Hun taak is het leveren van personeel en materieel ten behoeve van de brigadestaf. Schrijvers, chauffeurs, typisten, keukenpersoneel enzovoort. Voornaamste taak nu is echter het zo goed mogelijk voor de dag komen op de door hun tegenstanders gemaakte spelen en het zo solide mogelijk bouwen van de bokkenrace. Wat wordt dit, jongens? Het wordt een bokkop. Dat pogen wij althans te zien. Jullie maken je eigen bok na, begrijp ik? Dus we gaan eigen bok maken. Dat Waar ben je mee bezig? Om zo'n kop te maken? Ja, jullie moeten 3 maken, hè? We moeten 3 koppen maken. Nou, dat gaat zeker wel na een uur, zeg maar, 3 weken lang, iedere avond, zeg maar. Dit wordt de bokkenrace. Dat een spel, dat is een ton, waar ook 2 mensen onder komen te staan. Die gaan dat geheel dragen. En dan komt van de tegenpartij een man op en die gaat dan lopen draven met die ton. En dan gaan ze dan over een bepaalde hindernissen heen, ook overheen en omheen. En dan moeten ze zien dat op die bok blijven zitten. Die bok wordt opgeschuurd en dan helemaal glad geverfd. Dan gaan we iets van vet opsmeren. De tegenpartij die man er zien af te werpen. Hij is ook flink dik, zie ik. Hij is flink omvangen. Hebben jullie het al uitgeprobeerd? We hebben hem al uitgeprobeerd. Een dikke corporaal. Het is straks zo aan de mensen die hierop komen te zitten. Met sokken over zijn handen, over zijn voeten heen trekken. Dus dat glijdt best. Nou, het gleed eigenlijk niet best. De mannen waren er niet af te branden. Jammer dat de korporaal het proefkonijn niet meedeed. Volgende keer een beetje groene zeep, jongens, altijd raar. Heeft u er een beetje spijt van dat u niet meer meedoet nu? Ja, aan de ene kant wel, ja. Vindt u het leuk? Dus te hopen dat het leuk wordt. Waarom doet u niet mee? Ja, ik moest zo direct even in de keuken, saté bakken, die toestanden meer. Maar u had aan de voorbereiding mee kunnen doen? Ja, een beetje helpen zo. Heb ik wel gedaan. Heeft u spijt dat u nu niet meedoet? Ja, toch wel. We kunnen ons dat goed voorstellen, want het was leuk. Het volgende spel bijvoorbeeld gemaakt door het 41 treinenbataljon. Ze hebben verzorgende taken. Onder het bataljon vallen onder andere de bevoorrading, de geneeskundige dienst en de technisch herstellingscompagnie. U ziet hier de herstellingcompagnie bezig met het demonteren van een tankmotor. Zo te zien een simpel karwei voor deze lieden. Veel meer moeite hadden ze met de artistieke uitvoering van het scorebord. Naast het bouwen van spel 4 een extra klus dus. Dat is goed, joh. Dit lijkt verdacht veel op een zeephelling, zie ik. Klopt dat? Het lijkt er veel op, maar het wordt niet ingesmeerd met groene zeep. Maar het is de bedoeling dat er een laag linoleum opkomt. En de spelers moeten daar tegenop klimmen met wollen sok aan. Durven jullie de zeep niet aan? Het schijnt te gevaarlijk te zijn, ja, met groene zeep. Te meer daar ze met 4 man, 1 man moeten dragen. Hoe lang zijn jullie met de voorbereiding voor dit spel al bezig? Met deze stelling zijn we gisteren of eergisteren ben ik pas begonnen. En hier werkt dus ook iedereen mee, ook de TS'ers en het kader. Toen het idee van de strijd der griffioenen kwam, hoe is dat ontvangen bij jullie? Hier in Honen was het aanvankelijk niet zo enthousiast ontvangen. Maar op aandringen van de generaal hebben we toch de medewerking verleend om meteen het ander in elkaar te zetten. Generaal, wat vindt u ervan? Dat is enorm, hè? Dat had ik me nooit zo kunnen voorstellen, dat het zo zou worden. Beantwoordt het geheel aan uw idee? Nou, het gaat al mijn verwachtingen te boven. Enorm. Het is professioneel. Een aardigheidje tegenover de generaal, omdat hij het bedacht heeft. Dat jullie zeggen, nou, dat willen we dan wel voor hem doen. Of is er toch ook wel een bepaald enthousiasme ontstaan tijdens de bouw? Ik vind het wel leuk, ja. Het is weer eens een keer iets anders dan de hele dag op het tank repareren en inspecteren. Hoe heet dit spel? Dit is de ziekenrace. Ja, kom op, tempo!
Hou contact, hè? Hou contact. Blijf contact houden, kom op. Kom op. Kom op. Kom op, ga door. Hup, 2. Hou vast die matras. Kom op. Man op de matras. Ja. Kom op. Hup. Een helling zonder zeep, ongewoon in de zeskamp. Maar in dit geval konden we erin komen, want je zal er maar liggen op die matras. Het grootste onderdeel van de brigade, het bataljon Limburgse Jagers. Hoewel tegenwoordig bijna geheel gemechaniseerd, zijn dit van oorsprong de zandhazen. De kruipers en de sluipers dus. Het Waterloopplein in Zeedorf is keihard asfalt en voor kruipen en sluipen erg ongeschikt. Dat vindt zelfs de legerleiding. Geen motief voor een spel dus. Vandaar dat de Limburgse Jagers het titelspel te bouwen kregen. Ze zaagden en spijkerden de griffioenrace. De griffioenrace, daar wordt dus de griffioen wordt voorgetrokken door een ploeg, door de spelende ploeg. En de tegenpartij, de ploeg die zich dus aan deze kant bevindt, die moet door middel van zandzakjes, welke ze moeten proberen op de sleden, welke dus hier gemaakt worden, door middel van op de sleden te gooien, het gewicht zo zwaar te maken dat de afstand welke hun voortrekt door deze ploeg zo klein mogelijk is. En dan wie de grootste afstand afgelegd heeft, is dus de winnaar van het spel. Een griffioen is het symbool van uw onderdeel? Een griffioen is niet het symbool van mijn onderdeel. Het griffioen is het symbool van de Nederlandse strijdkrachten in Duitsland. Omdat die namelijk voor de helft bestaat, wat u kunt zien aan de vleugels en de kop, uit de Duitse adelaar en het achterste deel uit de Hollandse leeuw. Dat is dus symbolisch voor de Nederlandse troepen in Zeedorf. Ze gaan zodanig de griffioen over het terrein trekken en door zandzakken van de tegenpartij zal hij steeds zwaarder en daardoor steeds moeilijker te verplaatsen zijn. Attentie! Nou, van het moeilijk verplaatsen van de griffioen was hier geen sprake. Alle teams sleurden de griffioen zo snel over de finishlijn dat het begeleidend orkest dat op het startschot zou gaan spelen pas bij het finishen begon. De snelste tijd, gemaakt door het 41 treinenbataljon, ongeveer 7,5 seconden. 10-9. 10-9, uitstekende tijd. 11-3 ook, maar die 7-4 is nog steeds bepalend voor de eerste plaats. Zo, u hoort het nou eens exact van een ander. We kijken naar het embleem Sint Joris en de Draak, symbool van de cavalerie, dus ook van het 43 tankbataljon, het huzarenregiment van Sietsema. Ze vormen samen met het 41ste tankbataljon, dat we straks aan u voorstellen, de slag- en stootkracht van de Pantserbrigade. Het symbool, samen met de slag- en stootkracht, waren ideale elementen voor de rode draad in de strijd van de griffioenen, het spel Sint Joris en de Draak. Dit is de rode draad. Hoe gaat dit spel? Het spel gaat tussen twee partijen, waarvan één, een man of 3-4 waarschijnlijk, over deze rug heen moet, over deze draak heen moet. Die draak is 2 meter hoog. En die moeten zo snel mogelijk eroverheen en dan een stel emmers pakken, het zijn er 9, om die terug te
naar de start, waar het dan opgeteld wordt om te kijken hoeveel ze er hebben. Op hetzelfde moment dat dus daar ginds 4 man over de draak klimmen, is het hier bedoeling dat de tegenpartij 4 man daarvan, Sint-Joris, die op zijn paard zit, zo'n zet geven dat de lans van Sint-Joris 9 emmers, die daar op 9 palen opgesteld staan, omverwerpt voordat de 4 man daar over de draak zijn geklommen om die emmers eraf te halen. Ja, ik zie er zit nog geen lans aan de draak. En nee, dat komt eigenlijk omdat we hier de hele tijd 's avonds mee bezig zijn. En het krijgen van voldoende spullen daarvoor, dat is nogal eens wat geritsel hier en daar. Maar 101 punten voor de afdeling veldartillerie was niet voldoende voor de eerste plaats. De eerste plaats die gaat met 103 punten naar de bouwers van de Rode Draad 43 tankbataljon. Wel, u hoorde het, hier het vanwege de fraaie uitvoering bekroonde spel, gebouwd door het 43 tankbataljon. Dus was het ritselen niet voor niets. U ziet hier een overigens weinig overtuigende poging van de Limburgse jagers. Emmers! ...6,5 centimeter. Veel eerder, u ziet die prestatie hier, hadden de huzaren van Boreel het 103e verkenningseskadron al 12 centimeter gescoord. Goed voor een eerste plaats. Overste, u als organisator van het spel. We zijn halverwege. Hoe gaat het? Nou, ik ben ontzettend voldaan. Er is sfeer, er is emotie zelfs, er is zon, er is wind, er is van alles. Het is een fijn publiek, er is veel kleur, spanning. Ik ben na al deze voorbereidingen erg tevreden. De veldartillerie bezig met een oefening op de Lüneburger Heide. De veldartillerie steunt op grote afstand de cavalerie en de infanterie. Bekijkt u de kanonnen. Ze schieten over een afstand van maar liefst 15 kilometer. Vindt u het gek dat voor de veldartillerie het kanon het ideale spelmotief was? Een kanon waar je niet mee kon schieten, maar alleen maar aan kon trekken, duwen en sjorren. Eigenlijk dus veel leuker. Zoals je ziet schuif ik het achterste gedeelte van het kanon in het voorste gedeelte. Op dit achterste gedeelte staat op ieder wiel 1 man. Deze mannen doen al trappende op de spaken straks zorgen dat het achterste gedeelte in het voorste gedeelte blijft. Dit voorste gedeelte, hier staat straks de voerman, wordt getrokken door 2 paarden waarin in ieder paard 2 man zijn. Deze paarden trekken dus het voorste gedeelte en de voerman die gaat nou zorgen dat het achterste gedeelte, wat door die 2 man wordt op die spaken trappen, dat dat in gelijke tred naar voren gaat. Doen ze dat niet, dan breekt de verbinding en moet er dus gestopt worden en opnieuw begonnen. Het eerst van start gaan en dat nog wel voor het officiële start zijn, wil niet altijd zeggen dat je het eerst aankomt. Dat ondervond het team van de Panzergenie in dit naar onze smaak prima spel. Naar rechts, jongens, naar rechts. Hou zo. Rustig blijven lopen. Beetje naar rechts, jongens. Hou zo, ja. Het maken van stalen constructies in alle mogelijke vormen is het werk van het 41 Geniebataljon. Ze bouwen bruggen, vlotten en wegen.